Wie ben je? Wie ben je? Ik ben Aram. Ik ben Aram. En jij, hoe heet je? En jij, hoe heet je? Ik heet Dana. Ik heet Dana. Leuk je te ontmoeten. Ik ook. Waar ga je heen? Waar ga je heen? Ik ga naar school. Ik ga naar school. Waar is jouw school? Waar is jouw school? Mijn school is in Amsterdam. Mijn school is in Amsterdam. Hoe kom je naar Amsterdam? Hoe kom je naar Amsterdam? Ik kom met de fiets. Ik kom met de fiets. En jij? Ik kom ook met de fiets. Hoe laat is het nu? Hoe laat is het nu? Het is 3:15. Het is 3:15. Wat is jouw moedertaal? Wat is jouw moedertaal? Mijn moedertaal is Nederlands. Mijn moedertaal is Nederlands. Uit welk land kom jij? Uit welk land kom jij? Ik kom uit Eritrea. Ik kom uit Eritrea. Ben je getrouwd? Ja, Ben je getrouwd? ja, ik ben getrouwd. Ja, ik ben getrouwd. En jij, ben je getrouwd? En jij, ben je getrouwd? Ja, ik ben ook getrouwd. Ja, ik ben ook getrouwd. Hoeveel kinderen heb je? Hoeveel kinderen heb je? Ik heb 2 kinderen. Ik heb 2 kinderen. Heb je kinderen? Heb je kinderen? Ja, ik heb 1 dochter. Ja, ik heb 1 dochter. سلام كرة تغلتي جانا سلام بدنا سلام تيرك ساخون نلم عنت مدب بزيان نيران أبقى تسالم مدب بخاد مدب كنرخب سلزخونا نايزين مدب تخاتت نخدكونو لايك سبسكرايب مغبر بيتسبنا نخدكونو بخبر عدمكم كساب أبقى تسال نرخب سسنا ينعاكم